Als je schildert, dan heb je dat heel vaak. Dat je afvraagt, waarom doe ik dat eigenlijk? Waarom is dat nou dat je dat zaadbot in een besnijing had? En ja, ik denk dat je dus... Ik ben daar toch op de een of andere manier als band maar in aanraking kwam. En dan heb ik van als lieds jonkje had ik dat altijd een geweldig vond. Snieën. Ik ben een verwoord ridder. Maar snieën vind ik haast nog belangrijker als het rijden op deze, bij wijze van spreken. Dat merkachtige van dat alles totaal, maar dan echt totaal verandert. Soms in een periode thee dat een hele witte verhaal is. Dat je de dingen haast net meer van waarom kennen. Ja, dat is gewoon magisch. Ik heb een periode had ik dit boek. Werd nou dat schilderij van mij zit dat schilderij in van Oostrum. Daar had ik toen steen te schilderen in. Dat die dag vreer het 14 graden was. En dan had ik de steen te schilderen hoe die. Toen had ik voor het eerst kleuren zien die ik net eerder in wit zien hier. Die ik wel koer van schilders vanuit Scandinavië en van Rusland. En ik dacht van, het zit er een beetje, het is prachtig, maar dat wel een beetje, nou ja, gezocht, zo zou je ze kennen, maar het was wel heel bijzonder. En dat zeg ik dus nou echt. Ik denk, verdomd, dat bestaat dus echt. Het bijzondere in mijn situatie, dat ik dus als schilder me op alle keer onderwerpen starten kan, zeg maar, zonder dat ik mezelf kwijtraad. Ik ken bij wijze van spreken een bloempad schilderen en dat kan ik geweldig vinden. Maar ik ken het scootjeszielen schilderen, dat vind ik schitterend. Of ik ga ergens boetensteen te schilderen bij een ijsbaan. En ik vind al dat soort onderwerpen vind ik nieuwsgierig. Altijd meer racket. Ik maak het een racketje meer storen. Maar dat is wel mijn geluk, zeg maar. Nou, dit is jouw zwier. En daar ga ik 10 jaar voor het eerst opzetten. En dat ga ik eens in de ring van de tijd, ga ik dat meerdere keren weer opnieuw ben ik er om mij aan de gang gaan. Je kent wat zien wat jou raakt, dan is vanzelf altijd de vraag hoe vertaal je dat naar het platte vlak. Zo schilderen kennen dat het dus nog meer dat je het gevoel heeft van, nou ja, het vries dat krijg ik of zo. Eens is het, vind ik het allermooiste haast nog een ijsbaan in donker. Mijn jachten. En dan is het nog het allermooiste dat ik nog een beetje snijd. Dan is die heel dal Anton Pieck, zeg maar. Maar ja, dat had ik heel wat geheim, wat geheimzinnigs. Nou, zo'n hokje wist wel waar dan de poeiermalken verkocht wordt en dat soort dingen was wel vaak heel primitief. En tegelijk wist wel, ja, daar ging je dan heen en dan, dat is het, weet je wel. En belachelijke muziek. Maar omdat het daar op de ijsbaan is fantastisch. Ja.